Gaan we rennen? Steady. De gemeente Haans heeft ons net een beter moment uit ziekje kind om de nieuwe tijdelijke pier te pleetsen. Zinneschien waar met 23 graden is perfect voor een frisse doek. En nou dus met skinne voeten. De kwarte pier die er nou luidt is net definitief. Het gaat voor eerst om een proef. Waar wij op gaan letten is, drijft hij ook echt en komt er dus geen slip en slik en viezigheid op de elementen. Want wij willen uiteindelijk met die pier bereiken dat de badgasten schoon in zee er kunnen gaan zwemmen en eruit komen en dan ook schoon aan het strand terugkomen. Want zonder de pier is dat een hele uitdaging. De badgasten van Jood binnen dan ik blied verrast met de nieuwe opgang de zee in. Super, beter. Ja, want we hebben een drek gelopen en vonden het toch wel een beetje een vies idee. Maar toch doorlopen, want ja, je wilt er toch overheen. Maar we zagen gisteren op het terrasje hebben we daar gezeten. En toen zagen we de pier en dan zeiden we gaan morgen weer terug. Ideaal. Een heel goed initiatief. Ik weet niet van wie er komt, van de gemeente waarschijnlijk. Nou ja goed, het is alleen maar aan te juichen om zoiets te doen hè, voor de gemeenschap. Want het sliek houdt je hem oors wel een beetje tjen om hierheen te gaan? Jawel, ja. Je wil gewoon een plezierig strand. We hebben hier een mooi strandpaviljoen. Je wil met dat toerisme op deze plek wil je wat. Dus je wil ook dat comfort voor je badgasten bieden. De komende weken zal zien worden of de pier voldocht en of de Takkemier een langere, definitievere versie op het Haanse strand komt.